Wat is dit? Wat is dit? Oh, poepklap. Je klinkt zo rood. Je klinkt zo rood. Oh, pas op. Hallo. Hallo. Is je een moegenspeel? Wat is het? Oh, oké. Wat is dit nou? Isa. Wat is dit? Wat is dit? Oh, je moet niet die afvallen. Keer net daar. Het is zo groot als een remote. Engel? En misschien was het poef. Kom. Die, Wat is het? Wat wil je maken? Huh? Wat wil je maken? Wat wil je maken? Je doet dus op je poefoes. Wat wil je maken? Wat wil je maken? Huh? Wat wil je maken? Ja. Wat wil je maken? Het is een slaaptijd. Je doet dus. Het is een moeg. Ze gaan bij je arm afvallen. Ja, oké. Kom, kijk eens zo vannacht. Miley! Ik wil vannacht slapen. Maar niet het bed. Nee, ze wil naar daar inklimmen. Kijk nou eens. Wat zoek ze? Dit doet dus. Dit doet dus. Wat zei? Wat zei? Komt dus. Dit is. Kijk naar de camera. Wat zei? Nee, misschien is dat een poepoe wat druk. Je eet weer. Ik zit gisteravond die tijd in je hand gepoept.